is de Yochi whisky de lekkerste. Het is trouwens de eerste keer dat die eer te beurt valt aan Japanse whisky. Wij zijn hem gaan laten proeven in een Schotse pub in Antwerpen en daar lachten ze toch maar een beetje groen. George heeft in een zwak moment al wel eens een Japanse whisky gedronken, maar het is een ding niet. De Schot is dus wat argwanend over ons cadeautje. Het is de Yochi uit Japan, zo pas verkozen tot de beste whisky ter wereld. De fles is nog niet open of George doet meteen al een chauvinistische uitspraak. I still prefer Scottish whisky. I think Scottish whisky is still, especially for the islands, the turf whiskies is far better. De proef op de som dan maar. We schotelen George twee whiskies voor, een Schotse en de Yochi. Give it a try. We'll do our best. Iemand met 100 Schotse merken in zijn kast zou de Japanse indringer er toch makkelijk moeten kunnen uithalen. I think that's the Japan. No, that's a Scottish one. I'm wrong. Oh, the Japanese should be very proud of themselves. Oei. Yes, that's nice. That's very nice. Het doet toch pijn, het Schotse monopolie na decennia zomaar even doorbroken. En zeker als de klanten dan ook nog eens wat zout in de wonden komen strooien. Ja, ja, very good, very good. I don't really know what to say, you're out of business. Yes. Yeah. It was nice knowing you. Maar Schotten blijven Schotten. Well, we're maybe not the best at the moment, but we'll come back, definitely. And don't forget, it was us that taught the... Japanese all about whisky in the first place. So they got good teachers. But we're good sportsmen and we can play good rugby. The Japanese can, so there you go. Dat was alles. Straks is er laat nieuws met Catherine en ik ben er morgen weer. Tot dan. Dag.